Zal ik jou vertellen waar ik reeds van droomde toen ik nog echt een piep... Dat is een beetje strenge uitstraling, vind ik. Ik stond voor de spiegel met een microfoon en ik deed alsof ik een bekende zangeres was. Hij pakt het wel, hè? Toch? Hij pakt het wel. Het hele publiek langs. Als ik beroemd zou zijn en alle mensen zouden van me houden. Als ik beroemd zou zijn, ooit sta ik vast in de top 10. Ik word... Kom, het voordeel van de twijfel. Allee, toe, Gordon, maar gewoon even voor de ambiance. Ja, Foto met mij, kom erbij. Ja, ik weet hoe dat Karen dat gezongen heeft. Maar ik ben wel benieuwd om hem te zien. Je dansen en zingen met mij. Kom erbij, ja, jij. Kom er maar bij. Als ik ooit beroemd ben, dan heb ik vriendinnen die overal waar ik er kom erbij willen Ik vind hem een beetje Als ik ooit eng. beroemd ben, de show kan beginnen. Ik hoor mijn naam al killen als ik voor het gordijn sta. Ben curieus. Oké. Als ik beroemd zou zijn. Allee, ik heb het laatste zinnetje maar gehoord. Ik zag weer heel wat discussie daar. Ja. Zij wou weer en hij wou weer niet. Wat was het probleem, jongens? Ik heb nooit geen probleem. Nooit geen is altijd, hè? Alleen maar uitdagingen. En de belangrijkste uitdaging zit daar naast jou. Ja, Ja, maar wat een schat van een man is het toch? Ja. Dankjewel, hoor ik vaker. Ah, ik dacht dat je het weer op Bart had. Ook Gordon. Ah ja, maar van nu de staat het- Gordon Seats. Ja. Maar nu staat Bart even Ja. centraal. Ja, Bart. All right. Bart, wat mij opviel, is dat ik voelde het niet echt. En dat komt ook echt omdat ik het niet hoor. En dat is zo frustrerend, want ik zou heel graag die stem willen horen. Ja. Maar die laatste noten die ik hoorde, dacht ik... oké, ik denk dat ze nu de vuilnisbakken buiten gaan zetten in China. Want dat klonk niet goed. Oei. Maar we hebben echt alleen maar die laatste 3 noten gehoord. Ja, maar die waren heel slecht. Maar dat viel mee. Maar jullie zijn de box van het... ja, Hoe ziet dit er... Ja, je keek een beetje streng. Als ik een klein kindje was bij K3, dan zou ik echt bang worden. Ja, maar... Nee, ja, maar Het is daar ben niet ik gewoon heel waar. eerlijk in. Is het echt? Ja. Ik zou niet bang worden. Ja, moest ik dan iets kleurrijk aandoen? Of? Maar ik... Er mankeert niks aan jou. Nee, helemaal en onthoud dat voor de rest van je leven. Nee. Ik vond dat je het publiek bespeelde. Ik vond dat je er krachtig stond. Ja. En ik heb dan zit hij bezig over dat jasje en whatever. Maar dat is allemaal niet belangrijk. Nou, ik heb niks gezegd over het jasje. Ja, je ziet er een beetje streng uit. Die wordt helemaal kleding te onzeker maken. van jullie. Kom, we gaan ons omdraaien. Ja, Want oké. jullie twee, jullie gaan natuurlijk over het geluid. Ja, ik heb gedrukt. Natalia heeft gedrukt. Alright. Ik vond hem een aanstekelijke overtuiging hebben, dat wel. Weet je. Wel was wel heel erg bezig met lekker zijn ding doen. Maar ja, uiteindelijk is K3 een zanggroep. En ik vond dat je daar wel iets te kort in kwam. Maar goed, kan je natuurlijk allemaal leren. Maar Natalia was degene die gedrukt heeft. Ja, ik was heel benieuwd om u te zien. En ik kan niet uitleggen waarom. Maar ik twijfelde enorm. Ik twijfelde echt enorm. Want inderdaad, uw zang was niet top. Was niet het beste. Dat weet ik zelf ook. Ik was gewoon echt heel benieuwd om u te zien. En ik dacht van ja, als ik die persoon nu zie, hoe zou ik die persoon dan zien bij Hanne en Marten? En? Ja, Nee. nee, ik zie het niet echt. Nee. Maar allee, misschien heeft het publiek daar anders over beslist. Dat kan, hè? Zullen we het gewoon aan het publiek vragen, Bart? Ja. All right. Aha, Gaat het Bart, nog? echt op volle laag. Arme Nee. kind. Beetje zenuwachtig. Ben je nu zenuwachtig? Ja. Ja, hey, maar Ja, dat nog snap niks ik. is verloren. Hè? Nog is- niks is verloren. Want Arme joh. zij zijn helemaal Ja. voor jou gegaan. En misschien het publiek ook. Op stoel 10 zit Elise. Jij zit er al van show 1. Zij had 383 sterren. Dat is zeer veel, Bart. En daar moet jij boven. Oké? Lief publiek, hoeveel sterren krijgt Bart?